1, 2, ja! Wat voor snelheid hier is te pakken? Nou, dat weet ik zo net, maar ik ben weer hut genoeg. Ik zou het krijgen is er valt meest een record te pakken. Ja, misschien wel. Die is goed. Nou, dan moet je zoeken. En wat piloten weer. Waar komen dit genieus idee? Ik en die oren dronken laat, dat op die boot, maar dat reed een pet zien. Ik zei van, we moeten molen gaan. En hij zei van, we moeten een schoon bouwen. En toen hebben we gezegd, dit betaald, wat we maat. En hebben we dit betaald. Hij zei van, we moeten alle molen, alles van molen. Als nog een laatste wordt? Ja, het is machtig mooi. No. Yo, Fijn. gas! Kijk, eerst die eens omdraaien. Vertel. Doe 6 eronder, joh. En daaronder. Blauwe plakken en al. Ja, dat gaat erop. Maar dan een beetje meer en dan... Is dat klaar, hè? Ja? Ja.